Het busstation in Drachten van de Moon. Reizigers krantje wat, drok met haar mobiele telefoon en stap uiteindelijk in de bus. Het liep een dij als alle oren, maar waar het goed zocht, die mist wat. De strippenkaart. Van nu aan wordt die in Friesland net meer accepteerd. Nee? Nou, dan ga ik weer naar huis. Maar dit is vanaf 30 juni, maar... misschien de buschauffeur... zou het niet. Vanwege fraudegevoeligheid en orenklachten werd de introductie van de OV-chipkaart een paar keer uitsteld. Maar na aanpassings is de Tweede Kamer akkoord gegaan en zo komt er een definitief eind aan de strippenkaart, die in 1980 invierd werd. Ik zou niet weten waarom het is de dijwijzer maat. Ja, hij gaat eruit, hè? Nou en? Ik bedoel, die kaartjes binnen de rek, dus... En wat beter is, heb ik geen probleem mee dat die kaartjes voort binnen. Doch moet het systeem de komende jaren eenvoudiger worden, is het oordeel van een landelijke onderzoekscommissie. Het oerstap moet makkelijker en tarieven binnen ook nog heel tijd net duidelijk. Gewoon reizigers zitten met een soort vragen. Meestal oren wat het nou kost en zo'n rit en de opstapprijs. En nou, Kim Grange Drenthe nog wel rijden met de strip. Nou, daar kan het nog wel. Maar hier in Friesland is het echt van nou, het gebeurt. Maar is dat ook echt zo? Doornbos, mijn strippenkaart, beziek het uit. Het wordt hem net. Aan huis.